Ga zitten. Ja? Kom maar. Ga zo naar oma. En wat doet een paard? Wat doet de poes? Wat doet de poes? En wat doet de hond? Woef, woef. En kijk, opa slaapt. En Sheila moet, hou op! Doe maar zo, hou op. Hou op. Hou op! Roefie is een beetje ziek. Roefie is een beetje ziek. Lief zijn.